naam is Ramona Hernandez en ik ben ongeveer 10 jaar depressief geweest. Mijn depressie begon toen ik op de middelbare school begon. Het was het moment dat ik besefte dat ik eigenlijk geen vader had. Mijn ouders waren gescheiden. Het heeft me nooit dwars gezeten tot aan het moment dat ik op de middelbare school was en ik had hem nodig vanwege verschillende dingen wat er gebeurde. En dat was een van de redenen waardoor ik mijzelf eenzaam begon te voelen. Ik had zeker ook het idee dat mijn moeder mij niet begreep. Ondanks het feit dat ik altijd met vrienden en vriendinnen was. Ik was altijd vrolijk, altijd aan het lachen, maar ik was eenzaam. Ik voelde me heel erg alleen. En ik kreeg op een gegeven moment ook gewoon zelfmoordgedachten. De depressie ging zo ver dat ik zocht blijdschap in verschillende relaties, vriendjes. Blijdschap in drugs. Ik blode, ik rookte, ik dronk. Dat was allemaal een uitweg voor mij in mijn gedachten om niet meer zo eenzaam en alleen te voelen. Maar dat was tijdelijk, omdat op het moment dat je weer nuchter wordt, dan ben je precies in dezelfde situatie. De zelfmoordgedachten die gingen zo ver dat ik het ook echt heb geprobeerd. Ik heb mijn pols doorgesneden en godzijdank was het niet gelukt. En, ja, verder waren de gedachten zo erg dat ik soms dacht om voor de trein of voor een tram te springen. Op de vrijdagen hoorde ik dat wat ik voelde en deze stemmen, deze gedachten waren niet normaal. Ik dacht altijd dat het oké was, dat iedereen in het leven wel dingen meemaakt, waardoor ze of depressief worden, maar destijds wist ik dus niet dat het een depressie was. Ik dacht gewoon van oké, iedereen maakt dingen mee, je komt in een bepaald punt van je leven van oké, dat je het even niet meer ziet zitten, maar je komt er wel weer uit. Maar ik zat daar toen al zo'n 8 jaar in dezelfde gevoelens, dezelfde situatie. Dus op de diensten, tijdens de diensten van vrijdag kwam ik daarachter van oké, het is niet wat het hoort te zijn. En ja, toen ben ik begonnen met vaker naar die diensten te gaan om te weten hoe ik dat kon veranderen. Dus ik ging echt elke vrijdag, gebedsketting ging ik volgen. Dus elke vrijdag was ik daar om te leren hoe te handelen en wat te doen om daarvan verlost te kunnen worden, om het zo te zeggen. En toen ging ik ook de dienst van zondag volgen om dit samen te combineren. Op deze manier begon ik mij beter te voelen. Ik zag al verandering in mijn manier van zijn. Ik hoefde niet telkens met andere mensen te zijn. Ik vond het prima als ik alleen was. En daarvoor kon ik dat niet. Ik weet niet precies meer wanneer ik me zo begon te voelen, maar het was wel snel. Het duurde niet al te lang, omdat op een gegeven moment was ik vastberaden van oké, ik wil een verandering zien. Omdat ik dan ook het besef had van oké, het is niet oké om je zo te voelen. Het is niet goed om zelfmoordgedachten te hebben. Het is niet goed dat jij moet drinken of roken of met mensen zijn om jou gelukkig te voelen. Want ik was gewoon eenzaam, ik voelde me leeg van binnen. En door deze diensten ben ik me beter gaan voelen, telkens meer en meer. Vandaag ben ik een andere persoon. Ik voel me niet meer eenzaam zoals ik me vroeger voelde. Ik voel me niet meer alleen zoals vroeger. Het verschil is dat ik heb geen mensen nodig. Ik heb geen drugs nodig zoals toen. Ik heb geen alcohol nodig zoals toen om mij goed te voelen. Om mij gelukkig te voelen. Vandaag is het voor mij makkelijk om in mijn eentje thuis te zitten en een boek te lezen of even tv te kijken zonder dat er gedachten in me opkomen van eenzaamheid of van zelfmoord. Ik heb geen zelfmoordgedachten, ik heb geen zelfmoordneigingen. Ik ben gewoon gelukkig, ik voel me goed, ik wil leven. Ik ben blij met mijn dochter. Ik heb geen conflicten meer thuis. Het gaat allemaal goed.